Goeien. En van harte welkom bij het grote listloekersdebat van Omroep Friesland. Want je weet het natuurlijk al hier. Morgen dan binnen provinciale verkiezingen. En in deze hal van het provinciehuis hier in Ljouwert kruisen de listloekers nog één keer de degens met elkaar. En vanzelfs hebben wij nagedacht over hoe om te gaan met de gebeurtenissen, die ongelooflijk trieste gebeurtenissen juist er in Utrecht. We leven vanzelfs mooi met de slachtoffers en de nabestaanden. Maar we hadden toch in oerlis met de politieke partijen voor kiezen het debat trok gaan te litten. Omdat we je ook thuis graag informeren willen en de partijen nog een keer on het wit laten willen over haar visie op de toekomst van Friesland. Sectionpartijen door een mooi maai hoe die verkiezingen. 14 listloekers ben hier. Denk en het Forum voor Democratie. Die hebben nee zijn. En je kunt het dus meidwaan. Dat is wel heel aardig. We hebben 4 stellingen en je kunt mij bepalen wat jou vindt van die stelling. Ben je voor of tegen? En eerlijk leidt uit hoe het werkt. Ja, dat nemen we de Mentimeter. Je kunt thuis, maar ik hier, meidwaan, aan je smartphone hebben. Ga dan naar menti.com en broek de code 283042. Dan ben je op een site en kun je mij stemmen over de stellingen die het van Joen terug de listloekers bedebatteerd worden zullen. Wat betreft de provinciale politiek? Ik zou het weten. Dat ik me er nooit even hebben. Ik vind dan zou de provincie best genoeg. En ze zijn al goede bedoelingen, hè. Maar verder weet ik het ook niet, hè. Ja, zetten we dadelijk uit maar de eerste stelling. Maar voordat we dat doen, zal de debattant in dit geval haar zelf even presenteren. En in 20 seconden vertellen wat de partij voor zit. En als eerste op de chippenkist die we weer speciaal voor Timmer hebben, is Sander de Rauwe van het CDA. Beste Friese en Friesinnen, mooi stemmen natuurlijk en al het heel kind CDA. Goed voor elkaar, dat betekent goed voor elkaar wezen en goed voor elkaar de zaken ha. Dat hebben wij als CDA. Kunnen wij morgen op jouw rekkenje, jouw ken op uw rekkenje. Morgen CDA, dwaan. En het tweede die hier het wit krijgt is Romke de Jong en dat is de listloeker van D66. Vrienden en vriendinnen, jong steek van jou mijn dubbel gevoel. Aan de ene kant wil ik graag jouw stem. Aan de andere kant ben de gedachten bij juster. Jong wil ik op ziek naar hetgeen wat u verbindt als partijen. En net was Udelkoet roet. Te gerren voor de toekomst voor Friesland. Dank u wel. Keurig creëers binnen de tijd. En de tweede die in dit debat, het eerste debat maakt vanzelf, is Michiel Schrier. En die is van de SP. Friese en Friesinnen. De SP staat voor wat waarde heeft. Daarom willen wij duurzame energie van en voor iedere Friese. Openbaar vervoer van en voor alle Friesen. En ook muziekonderwijs, kunstonderwijs van en voor alle Friesen. Samen maken we Friesland sociaal en groen. Iedereen telt mee en iedereen praat mee. Michiel Schrier van de SP, Windplak. Ja, en dan mag ik nog eens even de eerste stelling hier introduceren. En die eerste stelling is, er moet een Fries ontwikkelingsfonds komen voor dwarseme bedrijven. En om eens even te kijken hoe dat valt bij het MKB bijvoorbeeld, de goede motor van uw bedrijfsleven, hebben we daar de eerste reactie hellen. Er zijn al zoveel fondsen, er zijn al zoveel mogelijkheden voor financieren van het MKB. Het is misschien wel een extra stimulans voor de dwarsbaarheid van die bedrijven. Nou, de gemiddelde ondernemer is al bezig met duurzaamheid. Die kijkt daar ontzettend naar, want dat is hetgeen waar wij ons allemaal op moeten richten. Innovatie, duurzaamheid. Ik zou willen dat de Friese politiek zich nog beter en meer druk gaat maken om de regel en wetgeving, et cetera, allemaal wat ze nu hebben rondom allerlei instituten, instellingen, ontwikkelingsmaatschappijen. Dat ze die nog zorgen dat dat nog versoepelt, dat er veel meer MKB'ers mee in aanraking kunnen komen. En dat het gewoon ten behoeve komt van het Friese bedrijfsleven. Net meer fondsen, maar minder regels. Absoluut. Ja, uw stelling dus van u in dit debat. Er moet een Fries ontwikkelingsfonds komen voor dwarseme bedrijven. Michiel Schrier van de SP. Een goed idee? Nou, ik vind het... kijk, als je MKB'ers kan helpen, is het altijd goed, hè. Maar of dit fonds daarvoor zal helpen, dat weet ik niet. We hebben al heel veel fondsen. We hebben het RCW, we hebben de Freunde voor Fossielvrij Friesland, die ook elkaar helpen om juist die verduurzaming in te gaan. Het is net nederig, CCO. Dit is niet nodig op deze manier. Nee, de volle regels, meneer De Rauwe van het CDA, binnen op dit moment voor ondernemers. Ja, dat jaren wij ook vaak. Daarom hebben we nou In Business en de Friese Ontwikkelingsmaatschappij. Daar komt alles te gerren, speciaal voor ons MKB.
En wij zien ook geen extra fonds, wel extra yield voor het MKB. Met name voor die dwarszame circulaire economie. Daar willen wij 10 miljoen extra voor uitloeken. Ja, hoe belangrijk is dwarsimers voor D66? Ja, tiergewichtig is dan landelijk. Dwarszaamheid is een van onze absolute speerpunten. En laat me even beginnen dat ik wel een compliment uitdelen wil aan de huidige coalitie. In de oude periode binnen een hoop initiatieven west voor het MKB aan te ontwikkelen. Er zijn goede zaken barren. Zet D66 helemaal net nederig dus? Nou, ik vind het wichtiger om nou te zijn weer in wel vers. Ik ben zelf ondernemer en ik praat een hoop met ondernemers. De initiatieven zijn goed. Het gaat erom dat het voor Elsen bereikbaar is, dat regels voortgenomen worden en dat het makkelijk toegankelijk is voor Elsen. Ja, hoe belangrijk is een nieuw fonds voor Friese ondernemingen? Ik weet net of een nijfonds de oplossing is. Ik zei de binnengoede initiatieven van fossielvrij Friesland tot circulair Friesland tot de FOM. Dus ik denk dat al kennis genoeg is. Het geeft nog meer yield, meer stiepen en die ondernemer echt opzieken. Dus net alleen nog zeggen we hebben het yield, maar naar de ondernemer wij kunnen jou helpen met die verdwarzaming. Ja, je bent natuurlijk hartstikke voor dwarsimers als SP. Zo'n fonds is dus een prachtig idee. Ja, kijk, als je zo'n ontwikkelfonds op een goede manier in wil zetten, dan moet je dat eigenlijk voor de coöperaties doen. Hè, die zelf aan de slag gaan met het energie voor een eigen buurt, voor een eigen dorp. Nou, dat zijn eigenlijk ook bedrijven. Hè, maar die zie je vaak dat die nog wel het geld aan de voorkant nodig hebben om die ideeën te ontwikkelen. Om daarmee bijvoorbeeld naar het FNCV, ons eigen Friese fonds, toe te Ja, komen. daar moet de provincie dus verstehen. Ja, en daar zou je wel in kunnen ondersteunen, denk ik, als provincie. Dus een ontwikkelfonds voor die duurzame coöperatie. Ja, het 10 miljoen voor het CDA, is dat genoeg? Nou, ik denk dat dat ruim voldoende is voor dit doel. Dus de volle? Nou ja, ze hebben een vraag van €50.000 tot een halve ton, wat ze soms nodig hebben, die dorpen. En vaak kan je dat ook weer terugverdienen, omdat je dan juist ze helpt aan de voorkant om een goede bedrijfsplannen te maken. En die kunnen later gefinancierd worden. Ja, er is natuurlijk al een NOM. Moet er nou nog weer een fonds bij? Ja, we hebben zo'n kwart de Friese ontwikkelingsmaatschappij die ze speciaal alleen nog voor de Friese bedrijven en met name de Liedsere bedrijven. Wat krijg je dan net volle meer versnippering eigenlijk? Nee, heel dol net. Het zijn familieleden van elkaar en de NOM, de Noordelijke Ontwikkelingsmaatschappij, dochter grote bedrijven, maar het CDA wil met name de Liedsere bedrijven, de familiebedrijven stiepje. En daarom hebben we de Friese eigen Maar ontwikkelingsmaatschappij. dan heb je dus eigenlijk niks van die NOM, want die is alleen nog voor de grote jongens en famkes. Ja, om naar je bedrijven bijgelijks naar Friesland te helpen, dat willen we ook. Maar het gaat er met name om de bestaande bedrijven hier in Friesland, die hebben prioriteit nummer 1 voor het CDA. Nou, maar we gaan het ophouden met die NOM. Helemaal net. Het grote werk wat we doen en gewoon denken om onze eigen bedrijven, de Friese bedrijven, familiebedrijven, daar gaat het dus om. En daar kan extra yield naar ta, wat het CDA onbelangrijk. Ja, ja. D66, je kan je afvregen bij een groei van 2,6% van de Friese economie, of dat werkelijk de verdienste is van de Friese deputaire bijvoorbeeld, het Friese College van Deputaire Steden. Ja, het is voor mij een hele mooie periode, denk ik, om in te stappen. We gaan aan het oude fjouwer Ja, hier goed, is mooi mooi, prachtige stappen makken binnen. Ja. En het gaat er nou om van, ik denk dat nou het tier komt voor oogsten. Ik denk dat nou de sierde lijn binnen, het gaat er nou om, pak die MKB bij de hand, kom in zijn bedrijf, show mij en mij en help hem. En dat is net alleen goed voor de dwarsemens, net alleen goed voor de economie, maar ik van Elsen die werkt bij al die Lietse Friese MKB-bedrijven die Ja, maar mijn vraag, wie is de verdienste van het provinciaal bestuur dat die groei in Friesland, economische groei in Friesland 2,6% was? Nou, ik wil de heer een beste complimentje aan dat Ja, ze nou goed maar haar best in, doen. nou Dus ja, absoluut. Alleen nog, ik denk dat de economie draait. Ik denk alleen nog dat voor de komende tijd dat Friesland een kopper in de wijze kan in het dwarzame economie. Ik denk dus de komende 4 jaar als provinciebestuur voor inzetten. Als je er net een tekenis schreef, dan neemt de SP een plakje in het college van Deputaire Steden in. Hè? Dat De hebben we SP zit er al in, hè? Ja, ja, ik praat met jou. Maar Ja, maar dan gaat het... dan neemt D66 nee. een plakje in, hè? Of vind je het net zo slim? Nou, kijk, wij willen de goede dingen voor Friesland doen. Hè? En daarvoor zitten wij in het college natuurlijk. Hè? Ja. En wij willen heel graag die coöperatie ondersteunen. Dat zien we ook. Het zijn ook kleine bedrijven en daar willen we voor gaan. En als je net ook in het filmpje hoorde, er zijn nog heel veel mogelijkheden voor bedrijven om geld te vragen. Je kan ze wel bij elkaar brengen. Dat doen ze zelf ook met de Freunde van Fossielvrij Friesland. En voor mij moet je dat ondersteunen en stimuleren. Wil je hem vieren met CDA in het Nijcollege? Nou, we hebben hele mooie dingen bereikt deze afgelopen 4 jaar. Ja, maar dat is net En, ja of nee? Nee, ik wil... Ja, wil wel vieren? Ja. Ja, nee, ik denk, als je net enthousiast komt, dan hoe je leren Nee, net. maar dat hebben we al eerder uitgesproken, volgens mij. Dus dat ja, prima. We hebben een hele goede samenwerking gehad. We hebben elkaar in elkaars waarde gelaten. En we hebben gezamenlijk hele mooie dingen voor Friesland Oké, gedaan. heren, dank u wel. Dit is even bij Simone, want we hebben een rebound-tafel, Simone. Dat klopt het. We hebben reboundtafels. Ik heb de meesten al even stiekem, dus toen hier rond debatteren wie het op het goede plak zet. Max Adema en Haaien de Jong bent zin. En Matthijs Sikkers van den Berg en Wiebo de Vries van de ChristenUnie, Doof van GreenLinks, die binnen voor het feit dat er een fonds komt. Waarom eigenlijk, Matthijs? Waarom ben je hem daarvoor?
Nou ja, GroenLinks zei, er moeten echt grote stappen zetten worden nou in de verdwarsing van Friesland, van Nederland. En ik wil tegelijk even vegen of ik ergens zo'n stien word. Dus dat doe ik dan gewoon, zo soepel ben ik. En daarvoor vinden wij het wichtig om dus echt de middelen die wij als provincie daarvoor hebben, om die daarvoor om te wenden. Maar de binnen functie. Ja, maar die ben net specifiek voor de verdwarsing. En als er zoiets, we willen echt verdwassen, een duidelijk signaal aan als provincie, dan zou het dus echt dat de middelen daarbij moeten. Ja. En voor Maar daar ben ik als afval ondernemers vol, maar die dwarsem hier onder goed. Nou ja, maar ik heb van ondernemers en van dwarpen dat ze onrinnend in het feit dat ze het net voorfinancieren kunnen. En daarvan zeiden wij als GroenLinks, laten wij die rol dan oppakken als provincie. Het het goed zijn, wie de Vries? Nou, ik denk dat er een hele Even naar grote, de camera daar graag. ik denk dat er een hele grote opgave leidt richting de verdwarzaming van Friesland. En we moeten wel kritisch zijn van, kunnen we dat misschien nu het fonds de Friese energie hebben? Maar specifiek voor het MKB-bedrijven kunnen we daar yield voor vrij maken. Oké, ik ren even naar de zintafel, want die is er ik. Max Adema, je bent absoluut net maar deze heren eerst, heb ik de indruk. Nee, dat heb je ook goed begrepen, want er is al een Friese fonds. En wij vinden als ondernemers dwarsem ondernemen willen, dan moet het vooral uit hunzelf komen. Van nu zijn ze alle vrijheid. Wij hier net voor niks de Partij voor de Vrijheid, maar we hoeven er net nog een keer extra subsidie achteraan te gaan. Heidi Jong? Ja, tot op zekere hoogte ben ik het er wel mee eens. Aan de andere kant, er binnen al verschillende fondsen en dat is correct, ik al even zijn. En ik denk dat het alleen maar meer vertiezing jouwt, als er nog meer fondsen. Maar dwarsem is wel Ben we voor? het punt. Ja, ben we voor. Maar Ja. dan moet je En mensen dan maak ik wel yield faciliteren, ja, toch? Inderdaad, maar daar wil ik best voor yield voor beschikbaar stellen. Maar volgens En mij hoe kan het wel dan? op Net in een worden. fonds, maar hoe dan? Nee, via oorkanalen die er op dit Maar dat wordt dan moment- toch ik naar een fonds? Ja, maar moet je er nog niet aan bij doen? Dat is de vraag. Ja. Aan de andere kant vind ik de stelling ik een beetje verwarrend. Want er staat op een gegeven moment dat er een fonds komen moet voor dwarseme bedrijven. En dan denk ik, nee, je moet een fonds opzetten dan voor bedrijven die het nog net dwarsem binnen. Aha. Nou, hierbij corrigeert. Dank u wel, De Jong. Ja, ik zou aan het begin van het programma al eventjes dat er thuis en ik hier in de hal van de provincie hoe mij stemd worden ken. Dat kent via de Mentimeter, dat is een fantastisch systeem. Je ziet je menti.com op en dan toets je de code in. Heksenkrek Joen, die komt onder in scherm nog wel eens even te zien. En dan hebben we de reacties vregen op de eerste stelling die we hier bedebatteren litten hebben. Die stelling weer, er moet een Fries ontwikkelingsfonds komen voor dwarseme bedrijven. Nou, we zorgen dat de opkomst misschien al nou al hoger is dan bij de verkiezingen morgen. 118 mensen hebben gestemd. Ja, het gaat gewoon terug. Ik ken het al wel nemen, maar dan ben ik een retreatverslag. Ja, dat ben ik net. Meer dan 200 mensen. Meer dan de helft, 63% zei van ja, er moet een Fries ontwikkelingsfonds komen voor dwarseme bedrijven. 27%, dat zullen ongeveer de PVV is een beetje wijzen. Krijg wat minder, doe ik dat saai. Die zeiden van nee, dat is net onder water. Nou, ik voor de tweede stelling. Ken er weer mij stemd worden via jouw eigen smartphone op menti.com, Simone. En Wat dadelijk betreft nou de provinciale politiek voor jou? Nou, dat weet ik eigenlijk niet, om eerlijk te wijzen. Nee. Wat doen ze voor jou? Ik zou het net weten op het moment. Ze beloven van alles, maar... Ja, dat is al de tweede die het eigenlijk net zo precies weet wat de provinciale steden en de deputaire steden nou eigenlijk voor haar doen. Intussen Giet Johannes Kramer. Nou, zeg ik dat gewoon. Ah ja, beeldvullend, zo is het. Dadelijk debatteren we verder. En dat gaat ik weer hoe dwarsemes en alles wat er mee te krijgen heeft. Maar eerst de schippenkisten. En hij had hem zelf al met de regelonkundige No Shame face-to-face Johannes Kramer van de FNP. Friesen en Friesin. Je zult het merken hebben, de oude verkiezingscampagne. De FNP zet de toon. Mooi biologische landbouw. We kiezen voor het landschap en bouwen voor het jongeren op het warpen. Jouw Friesland moont daarom de ronde. Stem 2 keer FNP. Dank voor jouw betrouwen. De tweede is een van de twee vrouwen. Dat vind ik persoonlijk dan wel weer spietig. Dat het zoveel molie en maar twee vrouwen binnen. Maar die het binnen, dat ben natuurlijk ik knallers. Rini van der Sanden van de Partij voor de Dieren. Friezinnen en Friezen. Onze partij is ook een partij voor de boeren. Maar dan wel boeren die werken in harmonie met hun omgeving. En dus met de natuur, met de...
met het milieu, met de dieren en met de eigen bodem. Klaar. Ah. Jammer, maar ik denk dat het verhaal wel roerkaam is. Wij gaan rap verder op de schippenkist met Sietse Cooking van Natuurlijk Friesland. Friesen, kom ik wel terug? Ja. Friesen en Friesin. Natuurlijk Friesland zegt, red of raad, begin bij Friesland. Wij hebben daarvoor een plan. Friesland 2030. Wij investeren 20 miljard in jimme toekomst. En dat kost het jimme zelfs geen cent. Sietse Cooking van Natuurlijk Friesland. Keurig binnen de tijd. En de laatste van deze ronde is Wibo de Vries van de ChristenUnie. Friesen en Friesinnen. We zijn de grutsk op ons mooie Friesland. Van de Wadden aan Gasterland, van de Appelskeer aan Leeuwarden. Dit is de plek waar we voor zorgen in de tijd dat we hier binnen. We gaan voor een sterke baan tussen stad en platteland, tussen landbouw en natuur, tussen wetter en land. Stem daarom ChristenUnie. Keurig, ik ben de tijd. Je kon dus wel oefenen hebben voor de spiegel, maar dat Valt dat waar ik zo? eigenlijk net zeggen. Nee. Wij zullen het hebben over de stelling. In 10 jaar tijd moeten alle Friese boeren biologisch geboren. Dat is uw stelling. En wij zochten de kant van het milieu op om daar een mening over te gaan. Er zijn heel veel boeren die al bezig zijn met natuur, met landschapsbehoud, met kruidenvoels. Maar ik denk dat er een enorme groeispurt gaat komen op het gebied van biologische landbouw. Want de consument die gaat steeds meer omvreden om biologische producten. Maar je het verplicht je? Nee, dat hoeft niet. Want ik denk dat de merken het uiteindelijk zelf gaat bepalen. Wat wel nodig is van de provincie, dat er hulp komt om ze te helpen bij de oerschakeling van reguliere landbouw naar biologisch. En hoe moet ze dan helpen? De provincie kan een aantal dingen doen. Ze kunnen kennis, maar kennis helpen, ze kunnen enthousiasmeren. Maar het zou ook mooi zijn als ik wat financiële steun krijg bij de oerschakeling. Dat ze bijvoorbeeld een lening kunnen krijgen van de provincie. Aha, er moet heel zin oer staan. Maar een heel soort boeren binnen al goed waan. Dat vindt de Friese Milieufederatie. Even voor de rebound, waar het voor of het de stelling is, maar nou alvast even op het goede plak staan gaan. Dan gaan wij hier het debat aan. Kramer, eerst maar even met jou beginnen als deputaire, want je bent al druk dwaande met die landbouw. Ja. En nou ben ik listloeker. Rint dat ik wat trommelkoor op dit vlak? Ik had er geen last van. Nee? Nee. Wij misschien wel. Ja, nou, dat is jouw probleem, succesvol. Nee, maar je hebt net 2 verschillende visies daar. Nee, wij gaan voor 100% biologische landbouw. Een mooi verdrag, krijgt het Hans van der Werf verzorgd. Het is een economische kans, die moeten we pakken, maar die moeten we net oplossen. Dus ondernemers, nou Wibo is zo'n ondernemer, is met biologische boomgaard bezig. Romke is ik een biologische ijsverkeper, biologische melken. Dus de just ik in dit vermin ben al ondernemers dwaande met biologische producten. Nou, wat zou dat toch mooi wezen als al die boeren op termijn de doggen. Net verplichten, maar wel stimuleren, faciliteren. Net verplichten, maar het mat wel. Nee, het kan, het is een kans. Dus wij moeten daar in onjaaien, faciliteren, stimuleren, motiveren. Bijvoorbeeld beter. En op wat voor termijn? Nou, 15, 20 hier. Maar als ik zo snel ben als jou, komt het wel goed. Ja. Nou, Cooking, reageer. Nou, wij zijn er daar ik voor. Alleen is dat net genoeg. Want de consument vraagt het namelijk om meer. En dus landschap vraagt het om meer. En dus ecologisch systeem vraagt het om meer. En daarom investeren wij dus in een echte landbouwtransitie. Een landbouwtransitie die weer perspectief jouwt om boeren. Dat betekent dat wij inderdaad wel alle regeljouwing aanpassen richting een vorm van landbouw die net alleen biologisch is, maar die past bij de ecologische systemen in de groen en die de boeren een fatsoenlijk stuk breed oplevert. Ja. En dat brengt mij een beetje bij het grote probleem dat we het alle jaar over hebben, dat veenkruidengebied. Want dat heeft natuurlijk alles met bepaalde manieren van borkje te krijgen. Wat moeten we er nou mee, Rini van der Sanden? Nou, wat ons betreft worden het in elk geval volledig grondgebonden boeren. Dat betekent voer van eigen erf en de mest op eigen erf. En dan ben je al heel ver. En dan is het label biologisch, dat is natuurlijk ook mooi meegenomen. Maar ook op biologische bedrijven wordt veel drijfmest gebruikt. En zie je ook lang niet altijd kruidrijk gras. En wat ons betreft wordt de pies en de poep ook gescheiden.
Want dat is een groot probleem voor de groei van bloemen en zo. Ja, en waar zal dat nou betellen, zoete lieve Gerritje? Nou, ik zou graag weer omkomen willen op de stelling. De stelling namelijk die impliceert dat de boeren op dit moment net goed werk doen. En ik weet dat boeren op dit moment 80 tot 100 uren hun werk doen om te zorgen dat er een goed stuk vlees op is boord leidt en omdat er molk is. En dat mis ik een beetje in deze stelling. Nou, oké, geef een stapje verder. Deze stelling, natuurlijk ben ik voor een biologische landbouw. En natuurlijk ben ik voor natuurinclusief. En natuurlijk ben ik voor meer biodiversiteit. Maar de landbouw heeft dus ik een protobracht. En we kunnen net verwachten dat we nou 40 jaar lang de landbouw hun gang gaan laten hebben. Even, dan zit ik het heel gechargeerd. En volgens in 10 jaar zeggen we met alle gaan omschakelen. Dat maar waarom net? Als het hier voor toven is, mag het misschien toch? Hebben wij... De Fries het gelijk, hè? We moeten het maar verdragen. En daarom heb ik de oude onder 8 jaar als deputaire. Die transitie naar natuurinclusieve landbouw maar mooi mogelijk maken. Maar maken. je kunt het even zo. Nee, het gaat natuurlijk altijd snel, maar we helpen niks als dat de boer... Nee, wacht even, Skukking, het is moeilijk voor je, maar je moet toch even een hartje. Het gaat erom dat dus boeren de kans krijgen om er naar te groeien en dan moeten we ze maar helpen. Ja. Oké, Skukking. Ja, nou, wij hebben de tijd vergriend en normaal wint zien hier om. En daarom zeggen wij omdat er een verantwoordelijkheid luidt vanuit de oerhiet, vanwege beroerd beleid, ja, zeggen wij investeren wij in die transitie en maken wij die mogelijk. Wij helpen de boeren om die omslag te maken. Ja, Rien van der Zanden. En wat ik net natuurlijk nog even had willen zeggen, maar niet toe kwam. Dat is dat we ook af moeten van de kunstmest en de drijfmest en de gif. Want dat is gewoon een doodlopende weg gebleken. Ja. En daar moeten we vanaf. En ik denk dat boeren daar alle belang bij hebben om daar vanaf te komen. Want nu is het een doodlopende weg. Het is allemaal bulkmelk. Ja, die en wij hebben het voor de helft hoe met de vlies wordt landbouw, verkocht. maar laten we het eens hoe die natuur hebben. Want dat is natuurlijk het probleem. Dat is waarom wat we het willen. Even dat veenkruidengebied, Kramer. Nou, het veenkruidengebied, er is een kans om daar het wetter omheen te doen. Maar ik geef een mooi verdrag. Toch de boeren, ik vooral net zo zeggen dat ze een probleem hebben. Maar hij zei juist de oplossing. Als we ze helpen, maar van Luther van Veen, een heel goed idee voor de Friese Milieufederatie. Dan wordt de boer betellen voor wat het docht om het wetter omheen te doen. In plaats van dat er verstraft wordt. Dat is een Maar klassiek. het kan ook anders. Hè? Het is best mogelijk om de pijlen te verhogen. En er is een regel dat als boeren daar onevenredig schade van ondervinden, dat ze dan een beroep kunnen doen op schadevergoeding. Dus het is ook wel een beetje angstdenken om maar te denken, er moet eerst van alles gebeuren en dan kunnen we pas. Nee, ze bent te traag, ik gelezen. Ja? Oh, Skukking. Maar drainage nee, even wachten, Kramer, Skukking. Ze vinden inderdaad eerst traag. In de zin van, wij hebben maar het initiatiefvoorstel in de Aron hier al uit in aanzetten hoe het wok in. We moeten dus staan nou, dat het hele veen wierd wordt op het budget, net dat het wetter op het land staat, want er zit een shade op. Wat moet goed zompig? Nou, het veen moet wierd blijven om dat CO2 erin te houden. Ja. En dat jouw genoegruimte voor een goede wijze van werken. En dat mij, wat natuurlijk Friesland betreft, 20 miljard kostje en van bovenal dat hebben wij droppen. al eerder uitrekenen. En daar ben ik het voor. miljard voor nou, dit wil je de cijfers net in de weg. Kramer, je bent te traag. Je bent te traag. Het mag sneller. Nee. Ik denk dat we hartstikke goed is best doen. We hebben tijd om het goed te doen. De pilots in onderwetterdrainage is een oplossing. Daar kennen boeren moeten voor. Jou de mensen nou de rond en de tijd om het zelf op te lossen. 2030, maar we CO2-neutraal zijn. Zij is het. En dat is een feit. Misschien dat wil ik net, dat staat van wie? net. Maar... Van wie? nou, van Skukking. We praten verder in de rebound. Ik heb terug dus. Dit is wel een punt dat een hoop gediscussieerd is. Wordt in Friesland. Dus de rebound, daar is het nou de baron. Ja, maar we zijn jaren hoe het daarop reageerd wordt. 50 plus, Justine bij de voortafel. Maar aan de andere kant, het wordt wel zijn, de boeren doggen al savollen om biologisch of biologisch-achtig te produceren. Ja, nou, ik vind het heel plezierig dat de jaren even van het wordt natuurinclusief valt ik even. We moeten het goed realiseren, zoals we het nou bezig binnen de wereld een beetje aan het vergroeien. Dus neem ik het maar even. De maat voor onze band, onze lidsband, maar het ook al een wereld wezen. En dat betekent dus dat de boeren die een heel grote loon hebben hier in de wereld, dat is gewoon zo dat jij bij hun bedrijf stak, dat we met daar biologisch
zeg ik oké, dat mag je net niet verplichten. Maar wat Kramer ik aan jou, dat is wel een paard hinnen. Maar net verplicht, je bent werkzaam bij het Frieske Geer. Klopt. Je zoent toch wat oorsverwacht ziet. Nou, dan zeg ik natuur inclusief, dat staan wij voor. Natuur inclusief, maar dat wordt oors is biologisch. Nou, biologisch, dat is een stap verderop. En natuur inclusief zeker wij bij de boer zijn ambacht uitoefend. Maar ik rekening me hard dat er een biodiversiteit in het weiland plakt. Je hier nevens mij bij die tafel staan, Matten. Nou, dat weet ik niet. Laten we eens even jaren bij die tafel. VVD stiert hier. Hoe zien hier? Matten alle Friese boeren biologisch borkje. Is dat een haalbare zaak? José zei van net, hè? Nee, dat is absoluut niet haalbaar. Is dit net nedig? En het is helemaal niet nedig. Tuurlijk, biologische boeren, als boeren dat willen, dan krijgen ze de ronde en dan moeten ze dat dwaan, maar altijd op basis van vrijwilligheid. En zonder de stiepen van de provincie? Nee, wij hebben zijn van we moeten over de boeren helpen kennen om een bedrijfsmodel te verhoren kennen. Dat mag ik serieus en schen. Een opbrengingskrediet? Dat zou samen kennen, hè? Dus we moeten boeren helpen. Kennen, dat is net ja en net nee. Maar, we moeten boeren helpen. We noteren ja. Om een bedrijf een transitie te maken naar een andere manier van Björkje. Maar wel op basis van vrijwilligheid. En werkt me echt ontzettend erger is dat de boeren ongeveer de schuld krijgen van alles. Sint-Wurg, en het is absoluut niet zo. Ja. Boeren hebben dus heel volle bracht in op deze basis provincie. van vrijwilligers even wat de Partij van de Arbeid daarvan vindt. Nou, het gaat heel tijd over wol en mat. En wat we inderdaad zorgen is dat 70-80% van de boeren wol. Dat binnen mensen niet natuur inclusief werkje willen. Ja. Dus wij zeggen als Partij van de Arbeid, wij helpen ze daarbij. Er binnen je transitie hielden om die stappen niet te zetten. De enige partij die het iets maakt, dat binnen wij in het provinciehuis. En dan gaat het om inderdaad die veengroide, om het wetterpeil. Als we niks doen, en dat bleek ik uit een documentaire van je morgen omroep, dan verzak je aan 28.000 huizen. En daar gaat het us te min hoor. Ja, maar natuur inclusief is wat oors biologisch, hè? Om de zin houdt te maken. Ja, maar ik heb weer een vraag. En om het herstel van de natuur, van de balans echt in Friesland. Dus er liggen heel veel taken bij us. Er jaren doelstellingen bij. 2030 maar we zaken bereikt en wij vinden dus in die nieuwe coalitie maar de meesten echt meer lef tonen vanuit het provinciehuis om te zeggen, daar willen we balans in. Achter Joost zit Rinus Buising, naast Jono, Provinciaal Belang Friesland. Hoe staan jou erin? Ja, je bent Chin. Ja, als de stelling nou wijzen wie van het zo mooi wijzen dat. Maar wij gaan ook net door de bedrijfsvoering van de bakker, de slachter en de drogisterij. En wie wil het wel van maar de impact van de bakker is natuurlijk volle minder als die van de boer. Maakt het niks uit. Die boer die had zijn eigen bedrijf, die weet zelf wat hij wil. En als hij dat net wist, dan weer wel boerenknecht worden. Oké, nou dat is helder. Laten we eens even Simone, want ik ben natuurlijk wel heel erg benijd hoe er toch het Friese publiek stemd worden is. Nou, Lico, de politiek wel een beetje verskwot doordat de Friese bevolking, of in elk geval de meesten die het hierop stemt hebben, op menti.com 2830042, wat je bij de volgende stelling maar van willen. Maar nou, deze stelling, voor de stelling is 46% en 54% zei nee, dat matje boeren net verplicht wat we hier eigenlijk over een grutpad van de politici jaren. Ja, dus geen verplichting. Nou, dat is helder. We debatteren hier vanzelfs verder, maar het is even tijd voor muzikale verstrooiing. Dat hij op zijn debat, ik even nedig. We hebben Sietse Haima vregen, had hij voor u zijn versjes jongen wil. Ik vind zelf een prachtig versje. We hebben het begelaat door Menzo Roon onder de vleugel. Een hartelijk applaus voor dit mooie versje. Smjunten in de mieren. Ik zag spunten in de mieren, tuwaantjes op een maar, skieren bossen heeg in de loft. Ik zag putters in de helzen, een beemkroepertje en een stam, en het joesballet van een trotterkloft. Ik zag hazen in de kruiden, in het frisse groene gras. Ze joeien trenten in het zinnenjacht. Zag een nut langs het wetter, hij scharrelt er wat roem. Om te zien of er ene hoeft te sjocht. Maar de brood is op de rin. Bloedzoks nog lang bestaan, voor ik gong haast net in. Maar hoe zal het us vergaan? Hoe zal het us vergaan? Er ree komt uit de bosjes bij de mieren van de dooi. Wij zijn in
dezelfde mooitijd wien. Het geurt en het kleurt in het diepe veld. Een oud hij vlocht fel op de roeken in. Maar de brood is op de rin, bloedzoks nog lang bestaan. Voor de gong haast net in, maar hoe zal het dus vergaan? Ja, hoe lang jij ik het jurkje nog? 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 Ik zoek hier grote loodsen en daar een nijbouwplan. De offer je uw land verwerren dik. Ik keer auto's over asfalt, het heien op de bouw. Is dit voor u's toekomstmuziek? Voor de gong haast net in, het giet zat het giet, maar de brood is op de rin. Hij weet vast nog goed het hert iets wie. Ja, hoe lang jij ik het jurkje nog? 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 Dankjewel. Hey, enig idee waar zij nou hoe beslissen voor jou? Ja, ik heb het jaar dat ze de Tweede Kamer beslissen, maar verder weet ik het niet. Het is de eerste keer maar. Oh, de eerste keer, maar nou weet ik het helemaal niet. Ja, bleef toch een heel gedoog, hè, die provinciale politiek. Nou, wat muziek hier in dit hoorde in elk geval, wat duidelijk doet Jan in elk geval in de stad. Dat gaat om de standpunten van de partijen die het hier in Friesland in de verkiezingen maaidogen op 2 na. Ik het zijn, denk ik, voor de Democratie toch net mij om dit debat, het listloekersdebat van Omroep Friesland. We hebben 3 kandidaten op een schippenkist. Nou, als eerste Max Adema van de PVV. Friesen en Friesinnen. Ik ken natuurlijk in 20 seconden net uw standpunten al even verkondigen. Daar heb ik vast mijn tijd voor. En daarom ook een gebruik van deze tijd om uw mijleven te getuigen voor de slachtoffers van de verschrikkelijke aanslag gisteren in Utrecht. En vooral mensen met je gebruik van je democratische recht. Ga morgen al je naar de stembus. Stem op u, stem op de PVV. Dat wie de eerste. Je mag je plak nemen. 20 seconden zit er ook alweer op. En Marijke Roskam van de Partij van de Arbeid is nummer 2. Friesen en Friesin, ik steen hier van Jimme. Als boerfam, omdat ik wil dat je hem wenje en werkje kind op het plak dat je hem headlight. Als mem, ik word vrouw goed en dwarfsem en betelbaar terugjan. Als paken zie zich van vogelwachter het schibben. Ik ga zijn verrekikker bewaren om de scries waarom te zien in uw land. Als sociaaldemocraat, als supporter van alle Friesen. En als laatste, hij neemt even plak voor de schippenkist. En nou, voor Haaien de Jong van de SGP maakt we deze uitzondering graag. De 20 seconden voor de SGP. De SGP doet mij zo'n de Noord-Jaren zelfstandig. En de SGP is een partij die hem toch vasthouden wil aan de Bijbel. En dat betekent dat er ik een opjefte leidt van onze schepper om de ierde te bewerken en ik te bewaren. Er komt de fjouwer hier komt er heel wat op u zo. En daar willen wij graag op mij praten en beslissen. En ik roep je hem op om SGP te stemmen. Nou, dat laatste voel krijg ik voort, maar we snappen wat je bedoelt. Dank u wel. Hi jongen, dat van de SGP. Neem ik even een plak achter het spreekgestoelte. Dan kun je dadelijk maar debatteren over de tweede stelling die we betocht hebben. En de tweede stelling die is, er moet 5 miljoen euro extra komen voor een cultuurfonds in Friesland. Nou, we gaan eerst maar eens even bij een belanghebbende vragen hoe die daarover denkt.
Dat vind ik op zich een heel goed plan. Maar voor mij gaat het ook nog wat om vooral. En dat is dat de eerste basis op orde wezen moet. Dat het gaat om kunstcultuur in Friesland. En dat is de trampoline om ik de legacy en de plus erop om die mogelijk te maken. Ja, ik vind eigenlijk van er moest 2 dingen doen. Je moet investeren in de basisinfrastructuur, maar je moet ook investeren in de toekomst. En eigenlijk dat de legacy. Wat zouden de provinciale politici mooi aanvallen? Nou, het gaat eigenlijk om 3 dingen. We hebben culturele ambitie en daar is wil voor nodig, maar ik lef. Politieke lef. Politieke lef, het vregen van de trialisten, koos ik niet Jirstingen. 4 miljoen extra voor een Fries cultuurfonds. Ik heb zelfs, ik werd thuis en hier in de cel via de smartphone meestemd worden via de Mentimeter. Ik heb het principe uitleggen aan de eind van dit debat en ik de reacties om de tafel dadelijk. Zullen we zeggen hoe het Friese publiek daarover denkt. We wisten even hoe het hier valt. Max Aardeman van de PVV, je bent gek op cultuur, hè? Nou ja, we hebben de culturele haatstijd. Oh, dat klinkt enthousiast al. Ja, zeker. Van uw eigen Friese cultuur, daar ben ik gek op natuurlijk. Okay. Ja, dus 4 miljoen extra is prima. Nee, dat is net prima. We hebben culturele haatstijd gewoon. Dat had meer dan 100 miljoen kosten. Dat is een heel veel opdracht. Dat is nog maar de tweede vraag. En wij krijgen in de legacy, dus de nasleep van dit feest, is er al 2 miljoen vrijmaken. Dus wat u betreft hoeft er geen 4 miljoen bij. Waarom is maar de vraag dat de legacy niks oplevert? Ik denk dat het net zo vol opleverd had als dat er beweerd wordt. Het had wel een heel groot yield kosten, yield van de Friese burger. En wij denken dat dat net goed is. Ja, waarom is die zuinig net, die PVV, Marijke Rooskamp? Nou, het is ik zei dat als je de cijfers zag en de rapporten, dan kun je uit alles opmaken zien dat het wat opsmiet had. Net alleen nog voor de ondernemers in de stad, in Friesland, voor de toeristische sector, maar ook op het sociale met, op het met van zelfvertrouwen. We lezen echt in de toeristische vitrine van de vrouw. Ja, maar we praten nog net hoe de opbrengst van de culturele haatstijd. We praten over die 4 miljoen van de Fries Cultuurfonds. Mag dat er komen? Dan ben ik het met douwe injes van kunstwerk dat die site de basis maakt op worden. En die legacy, hè, en hij neemt het de naaisleep, maar wij zien de kansen. Dat klinkt vol veel negatiever. We staan op elkaar. Wij zien die legacy, daar maak je 1 miljoen bij. En dat kunnen we uit de begroting ik prima heli. Het zou te makkelijk zijn om te zeggen, de maat hupsakee 4 miljoen bij die culturele basis. Wat wij nieuwsgierig vinden, wat we van pleitje is, cultuur had zoveel opsmieten van zoveel domein. Door Koning van der Gruyde steen ik voor het malkenvak oren malken te kiezen. Door de L-Wegentocht hebben meestal jongen wat elektrisch rijden. Ja, alleen we nog net alle successen van culturele haatstijd opzommen, want dat zit hier helemaal niet in op. Ja, nou, wie waren er nog 4 comments hoor, maar waar het niet even om gaat is dat extra yield voor de Friese cultuur. Wij pleitsen ervoor dat we mamakoor erkennen moeten dat die ontschotting, want dat valt bij alle partijen, dat we mamakoor zeggen moeten, cultuur heeft zoveel impact op zoveel domein. Ja. Dan mag je zeggen kunnen, we reserveren zoveel procent uit die verschillende domeinen en reserveren dat voor culturele projecten. Ja. Want die zwaar er gewoon voor dat er impact komt, maar ik dat elke niet mooi in. Dus dan hebben we win-win en dan hebben we het net hoe nice maar rendement. Nice legacy, Haier de Jong van de SGP, die 4 miljoen, zou die er komen matten voor de Friese cultuur? Dat door ik nou net te zeggen. Het is al even Tjerken. Wat zie je? Het is al even Tjerken. Zeg je dan ja? Nou, nee, natuurlijk niet. Ik Let ik het straks eens op dit stuit even net. Ik heb de politiek ik een beetje volgen. En toen kwam dat hoop ik, ja. En toen kwam ik tot de conclusie dat de deputaire steden 2 miljoen voorstelde voor 1 jaar. Ja. En de steden hebben verkeerd om voor 2 jaar beschikbaar te stellen. Ik zie verder ik dat er nog 4 jaar rapportages komen. Nou, daar willen wij graag even kennis van nemen. Maar die 4 miljoen is jou te bot? Nou, op dit moment door ik daar geen uitspraak uit te doen. Nee, maar dat vreeg je weer wel. Ja, dat vregen de kiezers misschien op dit moment, hè? Op dit moment net. Het hield dat er wel uitspraken hoor. En die zei ik van, als wij de jonge mensen hier in Friesland kansen gaan willen. En dan gaat het ik om basiszaken, hè, voor elke nieuwe muziek. We hebben zijn van, wij willen wat we leerd hebben van culturele haatstijd. We gaan soort mensen bereikt met de mensen met Lietse beurs. Die krijgen nog te min mooi van cultuur. Dus hebben we onder oren van dat miljoen, zeggen wij ik. Stel nou een dag het Fries Museum in de weken vergees beschikbaar. Dan het elke nier wat doen. Aardeman van de PVV nog eventjes, er moet een basisfonds komen voor de Friese cultuur. Dat is eigenlijk wat Douwe Zeldenrust van kunstwerk bepleit. Is dat iets wat je in mijn kennen? De stelling is dat er 4 miljoen extra bij komen maat. Ja. En daar ben wij dus net voor. Er gaat nog wel 2 miljoen heen. Dat hier muziek ik net hoeft. Het feestje is nog voorbij. We moeten nou gewoon tot de water van de dij verder gaan. Ja, en geldt voor festivals? Als er goede festivals binnen, dan kunnen ze hunzelf op bedrukken. Dat geldt ik voor kunst. Goede kunst kan zichzelf op bedrukken. Ja, maar wat is goed? Wat een feestje dat bepalen?
Nee, dat bepaalt de consument en de burger. Ik ga hier een mooi voorbeeld waarbij als ik een PVV-stemmer belutsen waard. Welcome to the Village, die had al vrijwilligers en al je meesten niet spier. En een mooi verhaal daarvan vond ik, en dan gaat het goed, ik kom verbinding hopelijk in dit debat. Er wie een man die hier parkeren tjenst, te geren mooie vlechteling. En die man die stemde PVV, nou dat is in goed terug, en dat meen ik absoluut. Dat in je leven net, maar hij had het wel. Maar hij zei letterlijk in de organisatie, ik hier eerst een verrekt hekel aan die man die bij me kwam, of dat moest ik dit maar, die wie vlechteling. En nooit de tijd hebben ze zijn, we gaan met elkaar pannenkoeken niet in de kunde komen. En daar ontstaat verbinding. Dus dat is ik rendement. En ik gun die verbinding en die blik elke keer, ik. Ja, de jongen een keer. Ja, nog een keer. Duidelijk is dat het van onderop komen moet. Vervolgens, hij kreeg al zijn, er komen nog 4 rapportages. Als ik op een gegeven moment de notities zocht van de tijd is nou, als ik het goed heb, dan blijkt dat ik duidelijk niet, het is net al. En wij het is nooit oud. Nee, dat is nooit oud. Inderdaad net. Zeker op dit moment net. Nee. En daarom ben wij op dit moment net voor die 4 miljoen. Dat is helder. Dank u wel, alle drie. Ik wil eventjes naar de reacties van de tafel. Ik wil het met Simone bedaren. Oh, die zit er. Ik stem bij de Chin. Achter de SGP. Ja, en bij de Chin van nature. Ja, of net alle jet Chin, maar denk ik. Maar we hebben 3 mensen die reageren. Dat binnen Sander de Rauwe, Romke de Jong en Michiel Schrier. CDA, D66 en SP. Sander de Rauwe. Ja, 4 miljoen niet hier. Het is een hele hoop, dat weten we. En we hebben ik wel heel scherp delzet. Ja, mooi hè? Ja. Je hebt het bij een debat. Maar we jouwen nou, ik weet net of de mensen dat weten, maar we jouwen nou elke jaar al 15 miljoen uit. Waar we extra yield voor de legacy. Dus er is genoeg yield. Meer yield is net altijd de oplossing. En als er wel yield bij komt, dan wil het CDA dat yield naar het IPM-schipfonds. Dat is een breed, mooi maatschappelijk fonds. Dus zo net een cultuurfonds nog. Nee, want we hebben gewoon genoeg yield. We houden het op orde. Er leidt extra yield voor de legacy voor na 2018. Dat yield is nog lang net op. Dus laten we net nou al praten over extra. Eerst maar goede plannen. En als er extra yield komt, dan naar het IPM-schipfonds. Want dat werkt heel goed in uw provincie. Ja, wij denken dat 4 miljoen structureel te gortig is op dit stuit. Maar ik zei al, we zetten hem scherp del. Maar Ja, ik ben wel eens dat er eindelijk wel meer yield hinder mij naar de legacy. Wat dus betreft kan daar een miljoen bij op, structureel. Ik vind het heel wichtig. Ja. En daarnaast denken we dat middels ons korting dat we echt nog budgetten vrij kunnen kennen om het yield wat we beschikbaar hebben en wat vregen we uit de sector bij elkaar te vinden. Ja, en waar is dat voor nodig dan? Nou, ik denk Want er dat komt als een volle site te rouwen. Ja, dus ik ben mijn gruttendeels mijn meerslenig. Ik vind dat culturele haat dat ik zo volbracht had, dat had ik alles cijfers blikken die in. Ik denk dat we dat nog vers houden, wat ik voel en trots zetten. Ja, Schrier? Ja, 5 miljoen is inderdaad heel veel. We hebben wel gezien in het verleden dat muziekscholen en kunstcentra verdwenen zijn uit Friesland. Daar willen we als SP wel graag op inzetten. Dus, maar daar is geen 5 miljoen voor nodig per jaar. Hè? Nee. Maar wij willen wel investeren. En volgens ons is dat de basis waar de cultuur in Friesland En meer als de Rauwe wol? Ik weet niet wat die de Rauwe wil, maar... Nou, die zei er, we gaan al een heel soort geld heen. Ja, nee, maar dat zei ik net ook. Er gaat wel heel veel geld heen. En je moet in ieder geval kijken hoe je dat geld op een goede manier inzet. En wat Marijke ook zei, van kijk wel naar die ontschotting. We hadden een hele mooie project gezien met dansen met mensen met Parkinson. Mensen met dementie die met muziek aan de slag gaan. Dus dat kan wel. Je moet wel die randen opzoeken en kijken waar je het kan helpen. Breder inzetten in de maatschappij. Maar voor ons is de basis gewoon ook die kinderen dat die muziekles na schooltijd kunnen krijgen. Dank u wel voor deze reactie. Nou, laten we eens even gauw zien hoe de Friese bevolking stemt voor het 4 maart. Die hebben on de mentimeter op de vraag, op de stelling. Er moet 4 miljoen extra in het hier komen voor een cultuurfonds. Een lietse meerderheid het Chin stemt van de goed 300 mensen die stemt hebben. 54% zei nee. En 46% die zei dat yield dat we ook wel hebben voor de cultuur in Friesland. Ik vind het belangrijk, maar ik vind het wel moeilijk deze keer. Ik vind het een beetje moeilijke materie. En ik vind het wel belangrijk dat het allemaal goed regelen wordt. Maar het verstaan ik er net van. Nee. Dit is dat eerlijk zeggen. Ja, dan ben je wel weer touw aan het laatste debat van de joen. Maar net voordat de debattanten haar op de schippenkist presenteren on jou thuis en hier in de zeel. De eerste is Rinus Buizing van Provinciaal Belang. En de Maya applaudisseert we. Friezen en Friezinnen. Morgen dan heb je de kans om te stemmen. Morgen kun je naar het stembureau. We hopen dat je alle hier komen. Wij gaan eens keuze maken. Wij willen net het Haagse lood, maar je eigen lood, het lokale lood in het provinciehuis Jerdelitten. Dus een stem op u is een stem op jezelf.
Nou, dat laatste stukje dat voer wat voort, maar we weten dat het Rindersbuizing van provinciaal belang weer. Klaas Kielstra, de tweede op de schippenkist van de VVD. Friesen en Friezinnen. Friesen met het meest grutskop provincie van alle Nederlanders. Daar hebben wij grutskop. De VVD wil blijven investeren in deze mooie provincie. In wegen, drachten aan het spoor, innovatie. Als je willen dat je BN en BSBN voor 20 jaar ik grutsk ben op deze provincie, stem dan VVD morgen. Dank u wel, Klaas Kielstra. En wij spurten terug met de schippenkist en erop Teunis Wiersma van 50PLUS. Goeie Friesen en Friesinnen. Boven de 50 werkleers bloedt vaak werkleers. De zoenzorg wordt ouderutsen en duurder. Het eten bier voor 4 wordt minder. En ja, we moeten er om denken dat onze pensioen weer steeds de kwarte. Dat moet oors. Daarom is er 50PLUS. Voor een beter Friesland voor jou. Teunis Wiersma van 50PLUS. En de laatste in deze ronde is... Ja, de gong die pas, de gong. Matthijs Sikkers van den Berg van GreenLinks. Ja, Friesen en Friesinnen, morgen is het zover en mooien wij te stemmen voor onze mooie provincie. En wij van GreenLinks willen hem nog mooier maken. Nog beter als dat er al is. Met duurzame energie, met een landbouwtransitie, zodat we nog langer genieten kunnen van onze mooie provincie. Met z'n allen, volkoor, met elkaar, met ondernemers, met de landbouw, om tot een mooie provincie te komen. Zo. Heel mooi binnen de tijd. Matthijs Sikkers van den Berg. Wij debatteren over de volgende stelling. Ik net, deze voor jou man. Dwarpen moeten zelfs bepalen kunnen of er wenningen bijgebouwd worden maaien. Wij zorgen in een dorp dat heel graag bouwen wil. Ja, we zouden graag een hofje realiseren willen van 55-plussers, levensloopbestendige wenningen. Met name om een terugstroming voor de jongeren te creëren. Maar waarom gebeurt het nog net? Ja, dat is toch wel een beetje door de verdeling van de wenningen provinciaal zien. En er schijnt toch wel wat een stop op te zetten en dat het met name loopt naar de stad zelf. Ik zou zeggen, realiseer de plannen in het dorpen en zet Ljouwt maar eens op een stop. Ja, zet Ljouwt maar eens op de stop, Klaas Kielstra. Wat vind je van dit verhaal? Ja, de gemeenten hebben de rond te krijgen voor dit college om wentebouw te doen. Dus je hebt een flinke aantal krijgen en de gemeente heeft zelf een zet om daar een verdeling in te maken. Maar hoe zou hij het loslitten? Want jij bent verantwoordelijk voor dit beleid. Dat klopt. Vroeger hier met contingenten, dat wie een bepaalde bovengrens, die hebben we loslitten, dat hebben we een PRI loslitten. En we hebben een gemeente, zijn vullen het nou zelf in. Dat betekent net ongebreidelde bouw, want dat ken het, want dat dus haal je hem de handen er wel op? Nee, wij zorgen gewoon naar een natuurlijk plafond en die is wat mij onbelangrijk rekbaar en dat geldt ik voor het dorp. Dus dat er in Belsum net bouwd wordt, maar het leidt net aan Klaas Kielstra? Nee, dat leidt zeker net aan dat is net de provincie die dat bepaalt. Nee, de gemeente houdt volop de rond te krijgen om daar eigen invulling aan te jagen. Maar wat ik zie naar de behoefte in de dorpen zelf. En wat ik merk in de praktijk is dat er wel een bepaalde grenzen zit. Dus we moeten echt zien van wat is nou maar echt wil je het nodig. nou bepalen of wil je het net bepalen? Nee, wij willen het net bepalen, maar maar toch wel. Wij houden in die zin voor heel Friesland toch een bepaalde... we houden de vinger wel aan de pols. Ja, Rindersbuizing. Ja, dit is net iets... ben ik in beeld? Ja, volledig. Hij had het. Ja. Ik jij mezelf net. Maar uiteraard moeten de dwarpen er zelf over beslissen. Net alleen nog bij de wenningen, maar ze zijn er een heel soort dingen. In de dwarpen weten ze zelf wel het beste wat ze nodig hebben. En de Maaiers provincie hoef je daar net in om te rommelen. Wat je wel dwang kennen als provincie, dan zeggen ze, je bent verplicht om in de Lietse kennen stapvolle wenningen te bouwen. Ja. Teunis Wiersma, 50PLUS. Nou, laten we gewoon eens een begin hoeveel mensen er in de steden wijnen en in het dorp. Hier in Friesland 640.000 mensen en 300.000 in de grote plakken. Dus maar worden de grootste hoeveelheid mensen in Lietse dorpen. En in Lietse dorp is inderdaad behoefte aan plak voor jongeren en voor ouderen. En dan gaat het net om inbreiding wat we bedoelen. We bedoelen ook uitbreiding. En ik vind even denken, nou, ik ben blij met de woorden van Kielstra. Ik denk, er komt straks een eigen omgevingsvisie. Dus dat betekent dat we dat verhoren kennen. Want op dit stuit wordt het werk naar meer wenningen in de grote plakken. Ljouwert bijvoorbeeld. Ja, zet Ljouwert op stop, zei Belsum. Ja, ik zeg net dat het op stop maakt. Maar zolang als je hulp op de huizen aan een stad als Ljouwert aanwijzen, gaan de mensen hierheen te wijnen en bloeien in de plakken. Dus Lietse dwarpjes minder. Ja. En ik zeg in Lietse dwarpjes, ik verouderen die de wijnen willen bloeien. Maar dan dat we een oorsoort wenningen krijgen, leeftijdsbestendig.
of een andere bouw, maar ik van jongeren dat die terug Maar er kunnen. mag meer naar die dwarpentaal. Juist. Matthijs Sikkers van den Berg, van GreenLinks. Ja, wij zeggen eigenlijk dat het volle meer van onderop komen kan. Hè? Dat geldt voor wentebouw, dat geldt voor de energietransitie. Hè? Een dorp als Heeg, die is hartstikke druk maar en de energietransitie. En die hebben een werkgroep, Green en Griers, om te zien hoe kunnen we nou zorgen dat er verjonging komt. Maar en moeten dat die de ouderen een plak dwarpen nou krijgen. zelfs bepalen, even zien, als ze een stukje grijden der bouwen willen? Boet Nou ja, dwarp, een wij zeggen wel maken. dat is als politiek, want daar ben we natuurlijk voor, om kaders te gaan. En binnen die kaders biedt de dwarp zelfs het beste wat er gebeuren moet om de natuur te herstellen, om Maar onwend hoe te komen. stringent moet dan die kaders van de provincie wezen? Nou ja, om mij hoeven die net heel breed te wezen. Daar gaat het net om. Maar wij zijn er wel om kaders te gaan, want anders dan wordt het voor het dwarpen echt net te dwan. Dus wij zijn er om te faciliteren, om mij te denken met het dwarpen, zodat het dwarp echt toekomstbestendig wordt. Ja. Zodat we echt zorgen naar voorzieningen die in de dwarpen bim en bloeien. Ja, Rinus Buizing. Nou ja, er moet toch kaders gesteld worden. Er moet een paraplu boppen die het shirt hoe het demografisch verantwoorden is. Ja, maar dat komt ook uit het dwarpen zelf. Als je geen wenningen in het dwarp hebt, dan is er geen bedrijvigheid. Dan ben ik op een gegeven moment, ik woon zelf in Twiesel, daar ben geen winkels, daar is geen openbaar vervoer. En komt dat omdat er net uitbreiden worden? Ja, en hier bij de squallen die moest dicht. En dus dan ben ik geen baan. Als er wenningen ben, dan ben ik baan, dus dan hoeft zo'n squallen net dicht. Nee, maar is het nou, vind je dat de gemeente het bepalen moet of moet de provincie toch een vinger in de pap houden? Ik vind in de dat brei. de dwarpen zelf moeten dat bepalen. Net naar de gemeente, ook naar de provincie, maar de dwarpen zelf. Kielstra? En die kunnen door middel van de dwarpsvisie kunnen ze inventariseren wat in orde is. Ja, maar waar moet het stempel je aan? Het stempel dat gebeurt uiteindelijk door de gemeente. Oké, de gemeente moet het bepalen. Ja, maar de gemeente had dat ik het vroeg. En de provincie zit alleen op macroniveau wat wel kan en wat net kan. Ja, maar het besluit wat uiteindelijk wel. belangrijk is dat wij in gesprek gaan met de dwarpen, dat de gemeente in gesprek gaat met de dwarpen. Wat mij onbelangrijk op postcode-niveau en praat met de mensen, hoe zit jouw wentakkomst eruit? Maar bij En dan- waar moet Belsum nou wezen? Bij jou of bij de gemeente? bij de gemeente. Aha, dus Maar maar wij hoe kan het willen... dat wij- zo'n dorp dat dan net weet? Ja, dat weet ik net, maar ik stel gewoon vast dat ze bij de gemeente wezen moeten. En maar ik wil de gemeente wel helpen om gewoon op bijna postcode-niveau zien maar de meesten. Wat is jouw wentakkomst en hoe kunnen we zorgen dat die doorstroming gerealiseerd wordt? En dan zit ik te denken naar de herbestemming van bestaande gebouwen. Ja, Wat maar mij ik heb het onbelangrijk- over uitbreiding. Nee, Zeker, ze maar willen ik heb- bijbouwen. Nee, dat snap ik. En dat is een heel wichtig iets. Sociale wenningbouw. Maar ik zeg in de praktijk dat het zeer valt. Ik zeg grote plannen die uiteindelijk worden teruggebracht tot lietsere plannen. En dat is ik de realiteit. Ja. Wij willen mensen net verplicht om ergens te wenjen. Mensen moeten daar zelf aan je waar ze ween willen. En daar word ik de rond te creëren. Oké. Maar we kunnen wel sturen. Teunis Nee, Wiersma dat als ken ik. laatste. Ja, het is een keuze vanuit de provincie. Als we zeggen het contingent wat we daar wijzen, of we dat daar wijzen aan de gutte plakken, dan loeken de jeugd en de ouderen loeken hier heen. Als we zeggen we wijzen meer huizen daar aan de dwarpen, dan zullen er meer mensen bloeien, omdat ze daar plak vinden kennen. En dan hangt dan vast dat ik zwaar gemaakt, en dat is een oorpunt, dat we dat ik zwaar dat er een goede De infrastructuur is. maakbare samenleving gaan we al heel tien afschaft. Nou, En misschien toch- jou net, wij- maar wij wel. Je mag een Het gaat erom dat we heel duidelijk maken dat we in gewerken met de gemeente sure, wat is jouw eigen wentak? Het huidige Nou, beleid. ja. Teunis, we moeten even, Ja. want we moeten naar de Keukenlid. herkansing onder tafels hierachter wat die ervan vinden. Ja, Erik. ja, laten we eens even jaren. Want de maakbare samenleving is blijkbaar afgeschaft. Dat wist ik even net. Wist de FNP dat al? Ja, wist. Ja? Ja, wij maken zelf eens eigen takkomst als Friesen. En het is hartstikke mooi, dit voorbeeld. Dan is de in Belsum. maakbare samenleving nog net afgeschaft. Nee, want hier in Belsum is juist het voorbeeld op basis van een initiatiefstel van Sieberknol, dus nummer 3 op een list. Die had een initiatiefstel in de gemeente van mijn naam gedeeld bij toch deze mensen in Belsum onder slag kennen. Zie-en-wenningen in Belsum, 154 gegadigden. Ja, veel te min dus. Dus er is ruimte op het dwarpen. Dat is toch geen ronde, dat is een schijntje. Nee, maar dit is een begin. Hè. Je moet ergens beginnen. En wij als FNP willen het daar maar terugzetten. Want wij kiezen voor de mensen op het dwarpen, takkomst voor de jongeren en wenningen voor de jongeren. Ja. Partij voor de Dieren, ik Partij voor het Dwarpen? Ja, zeker. Oh, ik nog. Wij vinden dat initiatieven van onderop en de wensen en de behoefte aan wonen in het eigen dorp, zowel van ouderen als jongeren, daar moet je goed naar luisteren als gemeente. Maar Want, ik kan me voorstellen dat ze er in Belsum die bliksem van begrippen als ze Kielstra praten niet hebben. nou ja, dat is. Daar ga Snap je jou het? Daar ga ik verder niet over. Nee, maar ik wil het wel weten. Snap je Ja, het? maar ik vertel mijn eigen verhaal. Ja. Ik vind Jo het snapt er belangrijk. niks van. Ik vind het belangrijk dat er initiatieven van onderop, ook op het gebied van wonen, in dorpen, in wijken, plaats kunnen Ja, vinden. zelf bepalen, Met steun van de gemeente. Met steun van jou, want dat zal gebeuren, Matt. Ja. Hoe denk je erover? Ja, wij
wij zeggen ik, de dwarpen moet het zelf bepalen. Daarom zeggen De gemeente, net de gemeente, maar het dwarpen. Het dwarpen moet het zelf bepalen. Wij zeggen ik in ons plan van daar willen wij de lokale woningbouwcoöperaties voor inzetten in de dwarpen. Want het grote probleem is net de regeljouwing, maar is de financiering van dat soort initiatieven in de Ik denk dat de regeljouwing een goed probleem is. Als ik dat ze Belsen maar ik net snap hoe het op precies dat maakt. is relatief eenvoudig op te lossen. Alleen maar een horen gedeputeerde, hè? En dan komt dat ik clear. Ja? Dat is de oplossing. Ja, dat is nee, de sleutel zit is de financiering. En wij hebben het zelfs jongen, want bij mij in Jessem hebben ze een lokale woningbouwcoöperatie. Het een hele drege put is om het geld bij elkaar te krijgen. Is slagen. En wat zeggen we? Het draait als een trein. Het gaat eigenlijk fantastisch in Friesland. Het kan alleen nog een beetje beter. Dan komt het eigenlijk op de. Laten we eens even Simone, hoe de bevolking er gestemd heeft. Ik vind het wel een verrassende uitslag op de Mentimeter. Het dwarpen moet zelfs bepalen kunnen of er wenningen bij komen. 66%. Oh ja, nee, ik vind hem net verrassend. Is voor deze stelling. 34% zei nee, dat kan de provincie Big Leagues wil bepalen. Dus 66% is voor deze stelling. Prachtig. Nou, dan hebben we toch even gehad hoe de stemmer, de kiezer erover tocht heeft. Betekent ik dat we een beetje kaam binnen aan de eind van dit laatste listloekersdebat voor de verkiezingen morgen plakvinden. We willen maar tegen dankzij hier voor het bijwijnen, voor het luisteren, voor het shen en natuurlijk voor het stemmen. Via de Mentimeter, dat vond ik heel leuk. En alle debattanten vanzelfs tegen dank. En morgen ben je onbaar. Morgen maakt ze jou de keus. En morgen te joen keer ik ben bij Omroep Friesland daar alles hoe jaren. Van 8 uur op de radio, van 10 uur komt er een beeld bij op televisie. Dus je hoeft helemaal niet te missen. Ik zou zeggen, net stemmen. Zo dan. Na de omslag in Utrecht spande het er even om, maar de listloekers zullen joen toch maar elkaar in debat in het provinciehuis in Ljouwert. Daar ben we bij en we zitten in de studio postuum danks in het bestuur van het Old Burgerweeshuis in Snits. Want zij joegen in 1931 de opdracht voor een film en die bleek nou van onschatbare waarde.